De BAM Unive-ploeg van Arjan Stroetinga staat met zo'n sterk. Ploegenoot Jorrit Bergsma is er net bij, omdat hij op Oudjaarsdag hut onder Uitgie op het ijs van 10-11. De BAM-formatie domineert en brengt Stroetinga in rap tempo naar de finale. Na 20 rondjes maakt de Waske Madder het af en wint de eerste Nederlandse titel massastart. Gerry Hekman werd tweede en Johan Knal redden. We gingen gewoon uitpraten. Chris die zou gewoon volle bak aanloeken en ik moest gewoon uitmeidje. Oh, maatje. Is die dan niet op de foto al in de doodbaan? Ja, ik hier één maar berg ik naar achter mee, dus dat is gewoon ideaal. Wat vindt u trouwens van het fenomeen massastart? Ja, ik vind het wel mooi, alleen het mogen mee wel 20 rondjes langer. En als ik krijg even wat meer tactiek dingen erin. Voor het publiek is het wel mooi dat het ietsje langer is, denk ik. Stroetinga pleegt zijn machine winst voor de massastart op de Vrouwenbeker. Zijn ploegmaten Jorrit Bergsma en Christijn Groeneveld wien al wist van de startplak. Bij de vrouwen is de eerste Nederlandse titel voor Irene Schouten uit Andijk. Na 15 rondjes verslaat ze in de ijsprint Mariska Huisman en Carla Sielman.